Hardcore Team Deathmatch. Drie, 2, 1, go! Oh, what the f***? Auw! Two very boring minutes later. Oh, mijn vinger! I'm gonna fuck you up. Yes! Lekker bezig, pik. Lekker bezig, pik. Zo, tegen wapen aan. Ah, mijn rug ook. Oh, sorry dichtbij, sorry. Maar ik deed me zingen. Was te dicht? Ja, was te dichtbij, man. Hit. Oh, oh, behind the back. Sorry. Hit. Ik ben ook hit. Hit. Ik ben dol. Zo, hit. Hé, nice dude. Fuck you, man. Ik wist dat hij daar zat.
Hoeveel levens heb je maar nog? 1-1. Oh shit. Go! Daar ben je. Oeh, zo close houden. Die laatste goal had ik je wel bijna houden. Zo hè. Oh, dat scheelde niks. Toen de echt gewoon nog omhoog. Oh, die had ik moeten hebben, die laatste houden. Fuck. Netjes. Gelijk of niet? Ja.